Vierdaagse groot succes. Mountainbike-routes vernieuwd. Het is vandaag 15 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. De 57e editie van de avondvierdaagse in Venray trok dit jaar bijna 3000 deelnemers. Dat maakte voorzitter Germy Thiele zondagmiddag na afloop van het défilé op het Schouwburgplein bekend. Daarmee bewijst dit evenement nog steeds tot de grootste in Venray te behoren en springlevend te zijn. De afsluiting was ook dit jaar een feestelijke stoet van wandelaars door het centrum van Venray. Onder begeleiding van diverse muziekgezelschappen trokken de deelnemers via de Grote Straat en Henseniusplein naar het Schouwburgplein, waar burgemeester Hans Gielissen de prijzen uitreikte. Ook de nieuwe fusieschool De Klimboom in de wijk Landweert liep dit jaar mee. De organisatie van de avondvierdaagse vergt de nodige tijd. We werken als bestuur het hele jaar al aan de voorbereiding. Ja, we nemen zo meteen even een korte pauze in de zomervakantie. Vanaf oktober gaan we alweer aan de slag. Dat betekent dat we met een man of 9 toch al nadenken over de sponsoring, dat soort zaken wat opgezet moet worden. Onze medewerkers die de routes uitzetten en bedenken, die gaan begin van het jaar al aan de slag. Zo rond januari zijn de routes al bekend. En vanaf dat moment gaan we ook met z'n allen verder om de routes verder goed uit te zetten, goed na te denken. Kijken of we genoeg medewerkers hebben om het allemaal gedraaid te kunnen krijgen. En op deze 4 dagen zijn we met een man of 80 allemaal aanwezig. De avondvierdaagse had dit jaar niet te klagen over het weer. De afgelopen 2 jaar al geen drupregen gehad. Dit jaar zag het op vrijdagavond even wat minder uit, maar het is allemaal goed gegaan. En ja, ik ben super blij met dit soort weer. Traditioneel is de Hommel de grootste prijzenpakker. Ook tijdens de 57e editie won de school een aantal prijzen. Zoals de eerste prijs op de 5 kilometer en de derde prijs op de 10 kilometer. Maar zonder inspanningen geen prijzen. Hebben jullie goed geoefend op school? Ja. En wat hebben jullie dan gedaan van tevoren? Want jullie winnen volgens mij alle prijzen. Ja, want wij zingen ook goed en we oefenen ook goed. Maar oefenen jullie dan bij het schoolplein of hoe gaat dat? Nou, we hebben op school nog een oefening gedaan met samenwerken. Dat we ook goed hebben gelopen. En hoe kan het dat jullie dan zo goed lopen? Waarom zijn jullie zo bijzonder daarin? Dat weet ik niet. Maar doen jullie eens op school oefenen of oefenen jullie thuis met de liedjes? In groep 3 hadden we wel toen gingen we nog naar Gym toe lopen met liedjes zingen en in de klas doen we ook nog wel eens liedjes zingen. Maar jullie winnen zoveel prijzen, dat is wel fantastisch hè? Ja. Hoe ziet jullie prijzenkast op school eruit? Ja, kijk, we hebben gewoon allemaal kastjes en daar staan dan 2 of 3 bekertjes in. Ook de paddenpoel viel in de prijzen. De kinderen van de basisschool uit Wansum, sinds dit jaar uitgebreid met leerlingen uit Geisteren, liepen naar de tweede plaats op de 5 kilometer. Ja, we zijn er wel echt heel trots op. Hebben jullie veel geoefend op school of niet? Of liedjes gezongen of wat hebben jullie gedaan? Wij hebben niet geoefend, ook niet gelopen. We hebben gewoon meteen, toen het begon, zijn we gewoon begonnen. Verrassend was de winst van de Bongert. De Venrayse school won zowel de eerste prijs op de 10 als op de 15 kilometer. Hoe voelt dat? Ja, heel goed. Goed, of niet? Verwacht, we hadden niet verwacht. Hebben jullie veel geoefend van tevoren? Niet veel. Nee. Helemaal niet? Nee. Jawel, we hebben wel de nieuwe vierdaagse liedjes hebben we wel geoefend. Maar we hadden het echt... Jullie hadden het niet verwacht? Nee, want normaal werd Hommel altijd en zo en nu wilden wij een keer eerst. En 2 van die super eerste prijsbekers, geweldig! Bongert! Ai, ai, ai! Onze Bongert! Ai, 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 dat is de allerleukste school! 1, 2, 3! Onze Bongert! Ai, ai, ai! Onze Bongert! Ai, ai, ai! Onze Bongert! Ai, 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 dat is de allerbeste school! 1, 2, 3! Met een training en een wedstrijd presenteerde Kartclub Venray zich dit weekend 2 dagen op Raceway Venray.
Kartclub Venray kende ooit een bloeiend bestaan op het oude circuit De Peel. Met de terugkeer van de club op het circuit van Raceway Venray wordt hobbyrijders weer de mogelijkheid geboden om met een klein budget hun hobby uit te oefenen. Op het circuit van Raceway Venray is een parcours van ruim 800 meter uitgezet. In 2015 biedt Kartclub Venray een uitgebreid programma aan van trainingen en daarnaast 4 keer een clubwedstrijd. Het is mogelijk om als lid van de Kartclub Venray deel te nemen aan de trainingen en de clubwedstrijden. Dit kan met een eigen kart of er kan een kart worden gehuurd. ATB-vereniging Mudhunters Venray heropende zondagmorgen haar mountainbikeroutes. De opening van de opgeknapte routes werd verricht door wethouder Lucien Peters. Na de opening stapte ook de wethouder op de mountainbike om met leden van de vereniging een deel van de route te fietsen. De opgeknapte route Venray heeft een aansluiting met de route Overloon. De routes zijn grotendeels vernieuwd. Nou, we zijn 15 jaar geleden hebben we hier om te beginnen een kleine lus aangelegd in de Ballonzuilbossen van 7,5 kilometer. Die is een jaar of 3 daarna is die uitgebreid met nog een lus van bijna 20 kilometer eraan. En dat was in het verleden, mountainbikeroutes was meer recht toe recht aan over de bospaden. En de tendens de laatste 5 jaar is heel veel smalle paadjes aanleggen met veel bochtjes en bultjes. En dus hebben we de laatste jaren de route al als zodanig proberen aan te passen. Ook zijn alle palen vernieuwd en voorzien van nieuwe bordjes. Bij het monument staat tevens een nieuw informatiebord waarop alle recreatiemogelijkheden zichtbaar zijn. De 3 lussen hebben elk een eigen kleur en lengte gekregen. Groen is 5 kilometer, blauw is 8 kilometer en rood is 20 kilometer. Niet alleen mountainbikers maken gebruik van de bossen, ook zijn er veel wandelaars, fietsers, paardrijders en motorcrossers. Een groep waarover de vereniging zich zorgen maakt. Wat 5 motorcrossers in 5 minuten kapot maken, daar moeten wij ongeveer 5 dagen over werken om dat weer te herstellen of aan te leggen. Mudhunters is een populaire vereniging. We hebben ongeveer 100 leden, waarvan bijna 50 jeugdleden. Daarmee zijn we toch een van de grotere verenigingen in het Nederlandse qua jeugd en in Limburg zijn we de grootste. De Venrayse mountainbikevereniging is tevreden over de opgeknapte routes, maar blijft wensen houden. We willen eigenlijk samen met de gemeente Venray een netwerk aan gaan leggen. En het netwerk dat verbindt dan verschillende routes aan elkaar. Op dit moment is er al een verbinding naar de route van Overloon. En we willen ook nog verbindingsroutes gaan leggen naar Horst via IJsselstein. En aan de andere kant via Wansum nog helemaal die kant op. En als je nou moet zeggen, ja, mountainbiken, ja, jij bent voorzitter van deze vereniging. Wat is daar nou zo mooi aan? Het is een mooie sport die altijd lekker buiten is. Waarbij we altijd heel veel gezelligheid hebben. Voor jong en oud, voor mannen en vrouwen, voor jongens en meisjes. Dus het is voor iedereen wel wat te halen. In de Engelse tuin in Venray was dit weekend de expositie Venrayse kunst en beeld te bezichtigen. Er waren verschillende disciplines vertegenwoordigd. Beeldhouwers in steen, hout, ijzer en keramiek. Er waren ook sieraden te zien, materieschilderijen en foto's. Kortom, een gevarieerd aanbod van onder andere Yvette Aschman, Jeanne Arts, Martin Ooyink en Twan van Rens. De laatste 2 kunstenaars hebben beelden in langdurige bruikleen aan de Engelse tuin gegeven. Ooyink het stenen beeld Leven, waarin een moeder en kind te zien zijn. En Twan de beelden Bevrijding en de Klimmer. Tijdens de expositie was er gelegenheid om ook ander werk van deze kunstenaars te zien. Het nieuwe Venrayse popcore D-Light trad voor het eerst voor een groter publiek op. Ieder dorp in de gemeente Venray had al zijn eigen wandelknooppuntennetwerk. Het toeristisch-recreatief platform Venray heeft die nu in samenwerking met de dorpsraden onderling verbonden, waardoor een compleet Venrays wandelknooppuntennetwerk is ontstaan. De eerste wandelknooppuntenkaart werd zondag bij camping De Linde in Merselo in ontvangst genomen door burgemeester Hans Gielissen. In het wandelknooppuntennetwerk zijn uiteraard de bijzondere routes in en om de kernen opgenomen. Daarnaast zijn op de wandelknooppuntenkaart meer dan 20 wandeladviezen opgenomen. Het wandelknooppuntennetwerk is helemaal bewegwijzerd. Op de achterkant van de kaart staan bovendien diverse themaroutes nog een keer apart vermeld. Verder staan alle deelnemers van het toeristisch-recreatief platform Venray op de kaart. Tot zover dit PLMA-journaal.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Vrijdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen overdag blijft het droog. Het is overwegend bewolkt, waardoor het koel aanvoelt. Wanneer de zon het wolkendek doorbreekt, kan de temperatuur oplopen tot zo'n 19 graden. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot vrijdag.